Veel spaß. Wie en wat? Dat vroeg ik me ook af. Dus ik geef de microfoon maar even aan meneer Goeden. Oké. Leuk met hij hier de schoenhek, is het nog een ingesloopt? Of is het dan niet? Ja. Ja. Ja, best. Dankjewel. Ja, deze seizoen natuurlijk. Hele dagen kijken we moesten school. We moesten mensen ook naar bussen. We zijn toch hekwerk snel. Maar meestal is het zo dat ook lui tegen het hekwerk snelt. En nu had zich 6 maanden aan je denkt. Die normaal ook bussen aan dat hekwerk snelt. En die jullie hoe je dat zijn. Veel spaß. Wat ze huren, dan word ik me toch met de auto gekomen. Oh, ik wou in je mond krijgen. Hat die voetluiger nu eens anders te doen? Nou, wat is hier hotte? Dat ziet u er niet. Ja, moeten die dingen van ons dan in de regen naar school komen? Ren? Het rent toch juist niet? Nee, maar huur. Ik kijk allemaal naar het SBS, shownieuws, Hart van Nederland. Dan kunnen we nog Piet Paulusma 3 keer per dag op de televisie. En dat is aan het goed is weer rennen. Dus ik ben vuurbereid. En ik ben alleen. Wat vind je? Het is wel belachelijk dat ze niet meer voor de schoolkind parkeren. Ja, inderdaad. We moeten voor Jans hele sport gaan storen. En dan moeten we dan Jans weer terug eromheen lopen. Maar dat is ook de bedoeling van de sporthal, dat ze eromheen loopt. Nou, dat is net. Trouwens, hadden we dan nu spreken van de school, waarom die lezen? Ja, ze gaan weer nieuwe brigadiers nodig. Dan vragen ze jij hier de skiervuur. Nee, dat jullie genoeg burgerlijk niet stellen. Dat zeg je sowieso ook immer dezelfde, wat met de moel weer aanhangen. En dat die jongen, die doe ik niet aan. Kan je niks met de Willem-Alexander? Och, op zich vind ik het wel goed. Maar dan had ik hem wirklich ja sinds ziet vuur. Wie voor de Willem-Alexander? Hey, wat is het kieken door? Door hingen. Die toepers door, die mengt die willen maar 18. Wat mensen die nou? Ja, maar dan blijven we heen, En dan willen ze een foto, dat steht er wel ja niet. Ja, maar dat kind van hem was, dat zit net als van mij in de klas. Dat had ook immer de laatste schrei aan. Ja, en dan 3 maal in het jaar op vakantie. We vroegen zich af hoe ze dat van doen. We zouden bouwen het verkeerd, zo denken. Zou we die ook in Drumskelder hangen met zo'n lampen? Bestemd. Want werken doet die jas niet in. Dan zie je alleen maar overal moeilijk. Als je hoe trouwens de juffrouw van de communieklas was. Waar let ze weer bezig staat dat 4 weer zelf moeten gaan knutselen. Die leuk, die had op koekoek, die juf van Huut was, ik heb al neus niet hoor, dus En dan van die foto's maken. Mogen we weer zijn
maken. Nee, het model kosten. Kun je zo'n dure fotograaf. En vuurjekken kunnen betalen. Weet, ik ben dus aan zich wel, had ik het schoentje gehoord. Ik neig aan het kleed, had ik op het beltje gehoord. En de show op het Duits. Kost het je meer. Maar het is iets wel het verschil met de binnige Hollandse breul. Hollands kan ze aber ook fijn zaken krijgen. Ik ben 40 dagen geleden in Kerk geslaagd. En dan kan je weten. Net is een kindje wie het Duits. Trouwens, de juffrouw van de communieklas, die zaten er nog in Bogus, de laatste 35 jaar alleen maar schoon weer je weer. Och, Bibi, dat kan toch Jan niet? Dat zult toch gewoon zelf keren, die juffrouw? Oh, van sommige vrouwen is het ook al een beetje dat ze op de voet aaien. Dan moet ik nog even wat vertellen. Dat druppel van mij was, dat wil niet geloven dat ik bij de juffrouw Linse in de klas had gezeten. Dat zei dan niet, dat kent toch ja niet, die is toch veel jonger als die. Ik ga je in het nakken. Zeg, wie also nog Schmidt zien? Dat is al een stuk in de 50. Jo, hij weet ook dat ziemlich gries was. En hij had ook flinke ervaten. Wie hadden dan 2 auto's? Ik dacht, dat kunnen tussen je leggen. Waar had het tussen je liggen? Zo, dat moet nog kunnen. Trouwens, als de hem nog in wezen, dan ben je nog een keer bezig. Ja, maar luister, dat wil je wel ook echt niet voor het zoes. Dat moet zich nog best wel eigen kunnen worden. Wel weet, hou je gelijk aan zijn andere kwaliteit. Ben je er eigen? Dat geloof ik even niet. Ik dacht niet hoor. Wat best doen nou de hele tijd aan het SM? Als ze ook ergens in een koosje? Nee, is van het werk. Trouwens, Fini, haast je hoe het met de hoed is? Nee, ik ga het wel huren doen. Yestermorgen. Ja, dat wordt ervoor het peepje van de nonkie waar hij een hartspaf krijgt. Yes, dat is Maria Jozef. Tenminste, dat had niet Marie van Zalwijk, dat is nou weer een mupje roesmoes. En dat hadden we dan niet goed in de deuren van de trees. Dan die mannen in het handwerkkleurtje, en die dat aan de stem te doen. Nee, dat meenst je niet. Dat had ik niet voor je weg. Nog 10 minuten je het net verteld. Maar ja, niet langer, want ik hou je al warm niet ziet. Het zijn wel veel juffrouwen zwanger de laatste tijd, waar? Zou je dat van die nieuwe meester zien? Bestemd. Die hangen je ook immer bij je. Alle mensen gaan ze het te doen van die zogenaamde studiedag. Ja, en dan met die studiedag, dan had 4 de kinderen waar je lanen. Of dan moet je angst te doen, hè. Want je nu als jaar hoe je het ziet. Ja, staan ik een warm in de hoofdstroom. Aber Hanse eigen Hanse hebben met hun te voelen wie ze lopen. Wer de hun? Natuurlijk eigenaren. Dan moet ze Maar doe me weg weer. Du hast toch zelf ook in hem? Ja, maar wel een niet meer je deed, toen ik allemaal een tuurtje erin. Wat deed ze dat tuurtje? Ah, met keuteltje nog. ook dan moet ze met de auto komen, hast du ja heen last. Sag Johnny, hast du het gehoord van een pap van een Jus Brouwers? Ik zal met hem Ik vertellen. Normaal gesproken in de kinderen, ja de oude zingen nog. Maar bij Deun is dat anders ook. Dat klinken een paar keer op de bühne staan met de oude jek en met de lucht.
kindersport met de vastelovend. Maar ja, zeker. We vertrekken de vriendigmeuren al. Maar ja, zeker. We willen eigenlijk het donderdag oven al vertrekken. Maar we willen die geweldige Buut nog op de school zitten zien. Waar is de Buut? Wie heeft ze dat geregeld? Nou, we zijn een wietschichtig familie van het bed van onze Johan. Wietschichtig familie, dan hangt die al jaren in hier op mijn vanningen. Ja, maar dat hoef ik ze hij niet aan de naast te hangen. Huur, ik word de laatste week met de klingen bij de schoolarts. En dan zei hij mij, moet je met de motoriek worden, je hebt net in orde. De motoriek, mengt ze dan de finmotoriek of de grove? Allebei. Dan hangt je al een hele dag gelijk maar aan de Gameboy. Maar dat durf ik wel te doen, erg goed ontwikkeld. En voor ontwikkeling gesproken. Hollywood van die actie over Afrika, die houden handig veel je op je holt. Ja, wat mengt ze nou? Dat geeft je me niet twee, moet je ook wel betalen. Gaan ze weer met de camper? Oh, ben je met een vlieger. Luister jongen, dat kan zeggen wat er wilt. Maar dat lintje wat hij aan les gekregen had, dat had hij wel dik verdiend. Dat is er nog een ridder. Rita is een jongvrouw, zeg. Oh, die twee jekken, maar even. Ik dacht, ze jongen met de vlieger. Ja, ze smoren je, het is al over 12 deuren. Ik wil nog jouw sport met een Henkie. Sporten, u? Jazeker. U sporten toch de vrouwen, u? Ja, maar bij de man zijn die ene met je het heel. Maar je hoofd op 12 van. Dan blijven we nog maar even heen wachten met de schoolhoes. Zou kunnen ze dan nog een tas koffie bij me drinken? Ja, dat is goed. Dan kan er even bij kan. Ja, wat ik nog zeggen, gewoon. Alle namen die hij noemt worden, zijn verzonnen. Persoonlijk aangesproken voelt, berust dit op een misverstand. Hör ich dazu, Gabe? Hör ich dazu? Die Kriegmörje flöten live an der Poats. Man führt sind immer so. Ja, ze ziet dus, er zijn onbekende talenten die ze nog in de vuur komen. Zowel van enkele leerkrachten als ook een paar ouders. En ik denk dat hier verlies ik toch in haar kant aan, of niet? In ieder geval gewoon schitterend laat. Fantastisch dat dat ook op zo'n avond kind. Ja, want dat is natuurlijk toch wel even het ding. Kinderen, ouderen en ouders, dat moet eigenlijk in 3 eenheid zien dat Jan zo is. En dat antwoord is er nog een deel de buurt. Hoor je maar, de kinderen, de ouders en de leerkrachten. Hartstikke bedankt. Klasse.